Wat een prachtig waar net. En van de watersport, nou, dan zie je het nog wel een koeltje. En dan viel het op een wien wel wat kouder rond. Maar die zinnen docht het natuurlijk goed. En die blauwe lucht, mensen, geweldig. En de komende dagen blijft het ik zo waar. Wat? Het wordt stadig gewoon wat warmer. Joen en vannacht. Nou, Joen blijft die zinnen nog. Vannacht hebben we flinke opklaring, een vrij helder waartype. Misschien is even een beetje meer bewolking. Zo'n en 9 graden, de hegere temperaturen op de eiland. En dan de wind, die is er haast net zwak of matig en komt nog altijd in het noordelijke richting mooi. Ja, die wind zal de komende dagen meer en meer het noordoosten op zieken. Wel, mooi. Een dag maar zinnen. Flink wat zinnen. Ik dan wel eens een beetje bewolking, maar flink wat zinnen. En de temperaturen binnen wel fantastisch. Ik denk dat we uitkomen zomaar bij de 18, 19 graden op de eiland, 19, 20 graden in de kustgebieden, 21 graden verder op de provincie en misschien wordt het zelfs dan wel 22. Maar er stiert ik weer een noordelijke wind, noord-noordoost, die is zwak of matig. Ik denk onherriend matig, krijgt 304 letter op de dag. En dan speelt het in wat zij toch weer een rol. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht, het weekend. Mensen, het kan haast net beter. Sneeuwen, warmte, zijn 22 of 23 graden, maar de zinnen erbij droeg waar. Sneeuwen, zijn 22, 23 graden, zoel waar. Letter op de dag in de joen en in de nacht, ruin en tongerbuien. Man, die droege dag, maar zijn 19 graden. Ja, en hoe het verder komt, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.